Wie een Neersassische stammenstrijd, dan moet je ze vragen hoe hij deze klank schreeuwt. Oh. In Drenthe, Stellingwarf, Noord-Overijssel, Salland en Nachtrook schreeuwen ze dat met AO, in Twente en in Groningen met OA. En leuker om nog heller geworden als je zingt naar Townsmut. Hoe doe je dat nou in de Niesassische schrijfwijze? Hoe hou je daar nou de middenweg in de veuren? Simpel, door te kijken naar het woord herkomst. Neem nou het woord voor oud. Zo denk hoe je kokt, of oud. Het laatste dagdeel. Dat klinkt in Twijs beide als oud en in heel veel andere dialecten ook. Door te kijken naar het woord herkomst kom je erachter dat het Old-Saxisch, een oud, met de kokken, schreeuwt als ovan, iets met een O. Het laatste dagdeel schreeuwen ze als avand, met een A met zo'n streepje erop. Dus, in de Niesassische schrijfwijze, als het afstamt van een Old-Saxisch woord waarin als een A zat, schreeuwen we dat als een A met zo'n corona, de kronen erboven. Keupert van een woord wat oorspronkelijk een O had, schreeuwen we dat als OA. Dus oud en met de kokken met OA en oud als laatste dagdeel met A met kronen. Dan hoor ik hoe denk, ja maar wie kan dan niet al van een oorsprong weten? Nee, dat klopt. Maar wie kan wel een ezelsbruggetje gebruiken door naar het Hollands te kijken. In het Hollands schreeuw je al die woorden die oorspronkelijk naar A gaan, nog steeds met een A. Avond. En alle woorden die oorspronkelijk naar O gaan, nog altijd met een O. Oven. Zeg je nou die kroon op je A is me iets te exotisch, het lijkt wel Scandinavisch. Bedenk dan goed, die Scandinaviërs die heeft dat oorspronkelijk van ons. Maar dat is weer een ander verhaal.